Ja, het is natuurlijk een fantastisch feest. Ik ben hier nu voor het tweede jaar. En ja, het is helemaal heel extreem qua weer natuurlijk. Ik ben vanmorgen nog even wezen skiën. En ja, tot de middag. En het werd toch wat pappiger hoor. Dus, maar ja, goed, dat is natuurlijk voor de echte skiers. En, maar qua feest en sfeer is het natuurlijk perfect. Nou, ik ga zeker nog wel even skiën. Ik vind het wel leuk om dat mee te kunnen pakken natuurlijk. Ja, en natuurlijk een paar keer optreden en een gezellig feest inderdaad 's avonds. Ja, ik heb al een keer opgetreden. Ja. En kent het publiek je nieuwe single al? Nou, dat moeten ze nog een beetje aan wennen natuurlijk. Hij is net uit. Hij is net afgelopen weken uitgekomen. En hij wordt nou heel leuk opgepikt bij alle zenders. Dus ja, die gaat goed. En wat was de titel ook alweer? Jij bent mooi. Hey, jij bent mooi. Ja, dankjewel. Maar hij is niet van mij, hè? Nee, het is niet voor jou. Nee, het gaat over mijn dochter. En ja, die zit in de puberteit. En ja, die gaat nog wel eens met de hormonen heen en weer, zeg maar. Laten we het daar maar op houden. En daar gaat het liedje over. Een beetje uptempo, gezelligheid. En ja, hartstikke leuk. Is er dan voor veel mensen ook een herkenning die ook een dochter hebben? Ja, ik denk het wel. Ik denk als je naar de tekst luistert. En ja, het liedje dat is vrij makkelijk ook mee te zingen. En dat zeg ik, ja, er zit ook wel een feestgehalte in. Dus wat dat betreft, ja, een leuk plaatje. Nee, ik heb het niet zelf geschreven. Henriette Spit heeft het geschreven. En Jeroen Derksen heeft hem geproduceerd. Ja, nou, dat album heb ik vorig jaar uitgebracht. Dus dat is alweer 1,5 jaar geleden dat hij is uitgekomen. Dus voorlopig hou ik het weer eventjes bij singeltjes. En wie weet wat er weer een keer komt. En je blijft wel overal clips bij maken, toch? Ja, niet bij alle, maar degenen die op TV Oranje komen uiteraard wel.